Goeien, welkom bij het Scootjesjournaal, live hier van de Hegemermar. Ja, en van de morgen wie hier alle jaar Rijnwater, maar jongens, prachtig ziel waren. En dat wie het van een beetje ek bij de tweede wedstrijd van de IFKS. We zullen nijpraten over die wedstrijd hier op de Battenvier. En dat doen we met oud-kampioen Ton Brundel. We doen het met Hilda Talsma. Zij is de vrouw van de regerend kampioen Jelle Talsma. Maar volle belangrijker, zij is de schrijfster van een echte scootje-roman. En Jitske Visser schoot on. Zij is dus analist Joen. En zij zal vertellen ja, wat er opvoelt bij deze tweede wedstrijd van de IFKS. Maar eerst geven we Heeg even in, want wat weten we eigenlijk van Heeg? In het verliezen wie de ielvisserij tiergewichtig verheeg. Maar Joetendaai is het warm echt een watersportcentrum. Met zielskwalen, jachtwerven en jachthavens. Heeg luidt in de gemeente Zuidwest-Friesland, maar Fjouwerheerlien luidt nog in de gemeente Wim-Britsradiel. Om er te komen met Iepenbieven 4 stap je op de bus en dan moet je lijn 46 gaan. Dat wist je net, hè? En vorig jaar wie de mooi Arend Wisse de Boer een verrassende winnaar hier op een Hegemermar. Ja, dat wie dus van de morgen hier in de Rijn. Intussen zit daar Jitske Visser. Jitske, dan ben je druk onder het lezen. Haast het boek nog net uit? Och heren, bijna. Nog één bladzijde. Echt hier, ja? Is dat spannend? Ja, het is echt zo grappig. Ik heb er zo'n hoop lol om, ja, maar staan we wel lood op blaadje. Hey, we praten de laatste 40 uur. Eerst even over de wedstrijd van de Midje, de tweede wedstrijd. Ja, twee keer een verrassende winnaar hebben we zo, met Juster Klaas Couperus en we hebben Lucas Bouwman als een keer als winnaar gewoon. Maar de gevestigde orde, zijn matten haar nog wel eens een keer shell eten. Ja, het wordt wel tijd, hè? Ja, zeker wordt het tijd. Het is heel leuk om dit te zien, maar ja, we zijn nou tijdje. Dus de gevestigde orde, kom op. We zullen zien hoe de echte favorieten, zaten we die van tevoren toch betocht die hoe zij het doen die hebben hier op de Hegemermar. Het wie een hele drokte bij de heegste starttonnen bij de IFKS-wedstrijd in Heeg, Joert. Want daar wonen zij wijzen, slag je stuurboord naar de geul, naar dat moeilijke bovenste tonsje. Maar zeker heerschop die dacht, ik truw ze boven de indringtonnen. En daar ging Arend Wisse de Boer, daar ging Makkem Klaas Couperus. Maar eigenlijk hier zeker heerschop, daar zelfs ik wij matten. De meesten dat van Marijn Altshoorn. Want die dacht van die sisme in het paard. En er werd wat getruw en gedacht. En ja, daar kwam een reed vlagje bij Marijn Altshoorn. Maar die daarna vol faasje voortging op die start. Want hij hier vol een hele mooie start. En ik eerst er maar weer boven de indringtonnen te landen kwam. En hier zullen de zielige makkers helemaal achteraan. Want zij kon juster dan winnen. Maar Joert boven indringtonnen en als je net goed starten, dan kom je net meer naar voren. Waar ik wel naar voren kom, ja, dat weer dus die Marijn Altshoorn. Die zie het goed in dat cruiserrek. Kom naar de Walseinerwal en dan weerom naar richting Heeg. En dan maar de Sjen werd je uitkomen. En daar wie het een geziek. Tony Brundel. Hey, Tony Brundel komt ineens goed bij de tonnen. En die zei van, nou ik ben misschien wel baas. En dat jouw vrouwtje Oorzinga op dit moment daar toch eronder te sturen. En die maakt dan zelfs nog zien dat ze van Marijn Altshoorn langs komt. En Tony Brundel gaat mooi als eerste om de tonnen. De gast met er een beetje op eigen wetter. Maar ja, vrouwtje Oorzinga die traint hier ik altijd op de Hegemermar. Nou, die maakt even rjocht uit, want ze mat var Marijn Altshoorn langs. En dat betekent dat Marijn Altshoorn onderlangs komen kan. En die had meer gang bij die tonnen. Maar het weer een raar knieperige tonsje. Dat moet zijn we. En vrouwtje hier misschien beter even nog wat meer ruimte nemen kan. Want dan zou je het gebeuren dat beide tonnen Marijn Altshoorn weer in de goede positie komt. En daarachter wat er gebeurde, ja, het ingen en nij, het oren. Je moest eigenlijk net op het stuurboord komen, want dan moest je achter iedereen los. Maar ze ziet alle jaar te krap op die tonnen. En dat betekent dat je er net goed omheen kan komen zoen. Zo je bijvoorbeeld Jaap Hofstee van de 10 kan absoluut net goed bij die tonnen komen. En dan maak je zien wat er gebeurt. Net ingen had het eigenlijk zo'n uit zijn, de camera van Omroep Friesland, maar de rest van de skippers had het net goed zien kunnen. Je maaien net met een deel van het skip de tonnen rijtje. En dat is de tonnen. En dat is het skip. Boom. Nou,
maar je met nog 40 minuten meidje. Maar ze gaan rustig terug. En net één had er wat van zijn dat door een oppas, maar dan kan net meer een protest inleveren worden. Maar ja, zo ziet iedereen dit te verrotten. Want omdat Jaap Hofstede ziet, kwam Sibu Siesling in het gevaar. En dan komt de Slettemers die komen nog onder terug. En bovenlang het Arend de Boer. En Sibu Siesling zal op de tonnen te landen komen, maar hij maakt wel weer om. Want iedereen raast, oh wee. Maar voor Sibu Siesling, ik een van de favorieten van de oude dagen, die maakt in deze dag met die beliers. Want verder ziet er net zo hele volle in. Dat wil zeggen, de street kon je wel aangaan, maar de omstandigheden waren vrijwel gelijk. Alleen er ziet één ding in, onderin moest je 2 ton hebben. Je kon de bakbodstonnen nemen richting Walsijn of de oortonnen nemen naar Heegta. Nou, en je wordt eigenlijk Tony Brundel dwong om die tonnen naar Heegta te nemen. En eigenlijk wilde die net zo graag gehad. Maar Merlijn Altshoort die denkt van ja, ik liet Tony Brundel net los, want ik had gevoelig Hudderszielijk en dus ik ging die kant ik uit. En dan zei de rest van het veld, dan maar wij eigenlijk maar eens even zien, zo wel weten willen wat voor kant is het beste. Nou ja, dat wie in dit geval wat Jelle Talsma die richting Walsijn en die gaat Arend de Boer achteraan. En dan moet je wijzen en dan meid je de slag. Hij zou voorin komen op een mooi 4e plakje. En dat zou de hullenwedstrijd net weer afstaan. Omdat het naar die kant bleef. En ik zei al, Arend de Boer die kant ik uit. En die komt op een 6e plakje te landen. Geen enkel probleem van die man. Lucas Bouwman gaat deze keer mee, maar Aas is net meer. En dan komt er wat achter in het veld te landen. En zo ziet iedereen te zieken. Nou, Tony Brundel komt eerst bij de tonnen. Net zien steende dat. Maar de rest weer wel wat dichterbij kwam. Dat wil zeggen dat vrouwtje Oorzinga, die weer op de kont van Merlijn Altshoorn te landen kwam. En die vochten een lekker dueltje uit. Bij de tonnen nog even. En op een nij met vrouwtje Oorzinga het roer even omhoog doen. En dan komen ze achter Merlijn Altshoorn del. En dan show je dat die beide om de tonnen gingen. En dat is eigenlijk nog de enige keer dat het een beetje ruzie bij die ton is met iedereen. Dat iedereen net goed bij die tonnen komen kan. Wat letter binnen de omstandigheden krijgt weer even oors. En dat betekent dat je dan wel komen kunnen. Vrouwtje Oorzinga viel haar gelukkig in deze wedstrijd op haar eigen wetter eigenlijk. Want dan kan je eens even vooruit zijn en je kan je eigen slagen uitzieken. En dat is verschrikkelijk mooi. Nou, daar komt de rest van het verhaal. En dan zie je dat iedereen weer wat naar achter naar voren gaat. Maar dan is het maar een plakje. Zeker Heerskop komt ik echt net helemaal naar voren. En dat weer wel verrassen. Dan komt vrouwtje Oorzinga dicht bij Tony Brundel. Want Tony Brundel had op een nij geen gelegenheid kregen naar de Walsijnder Wal te gaan. En dan is het dit het duel werd het in deze wedstrijd omgekeerd. Vrouwtje Oorzinga die komt heel dicht bij Tony Brundel. Ze mat er wel achterlangs. Maar dan draait Tony Brundel op het tijd. En dan zien we naar die tonnen hoe dat komt. Als er maar op tijd gang rijden kan Tony Brundel, dan is het helemaal klaar voor hem. En dat komt no clear, maar hij zit al een beetje in het piepzak, om het zo maar te zeggen. Want vrouwtje Oorzinga die komt hultig dichterbij en dichterbij. En is dus Merlijn Altshoorn in dit stukje voorbij dien. En ja, ze zit haar aardig op een kont. Nou, geen maar om de tonnen wordt er geraast en schreeuwt. En dan komt de vrouwtje Oorzinga erachteraan. En dan ben wij eigenlijk wel benijd hoe dat aanzes komen zal. Maar we moeten eerst even zien wat er nog meer bij deze tonnen bad. Want ik zei al, het is de laatste keer dat het wordt. Ja, Jelle Talsma die komt lekker op het 4e plakje. Dat is geen probleem. Maar dan komt Lucas Bouma erachter. En die denkt nog dat er de tonnen krijgen. Maar dan moet er weer door de wien. En dat is heel vervelend, want ja, als je 2 keer op een hele meters door de wien maakt, want hij maakt eigenlijk direct wet door de wien, dan kom je helemaal stil te lezen. Zomaar eens naar wat die man al hier bad. En dat Jelle Talsma dan vergoed eigenlijk verwijderen is van Liewe Bouma. Nou, Lucas Bouma. Dan komen de oren er al hier achteraan en dan gaat het verder wien. En dan ben ik benijd wat er Barcel en jij hebt. Tony Brundel, eindelijk, hij zei van, dan moet ik de Walsijnder kant maar eens een keer had, want dan ken ik misschien gelegenheid. En dan vind ik het heel mooi dat vrouwtje Oorzinga zei, ik kies het orenpaard, even van dit keer net meer de Walsijnder kant, maar de Hegemerkant, want je bent aan het wedstrijd en misschien leidt het dan nou wel even beter. Maar dat is dus absoluut net het geval, want Tony Brundel komt 4 wij als eerste om de tonnen. En dan kan vrouwtje Oorzinga zien als ze nog van Merlijn Altshoorn bloed. Ken dat nog? Ja, ze leidt op bakboord. En die man die de protestvlagje nog in het wansje, zeker Heerskop, die in problemen zit om naar voren te komen. En dan hult hij meer problemen bij de ton uit. Maar deze man winnen op eigen wetter. Tony Brundel van de Gasmer. En die viert feest.
En vrouwtje Oorzinga, ze is Joert de mooie, hele mooie tweede. Dan even de uitslag van deze wedstrijd hier bij Heeg op kaart. Op 1 dus Tom Brundel met de Lietse Lis. Dan op 2 vrouwtje Oorzinga Meijer. 3 Marijn Olsthoorn. 4 Jelle Talsma. 5 Lucas Bauma en 6 Arend Wisse de Boer. De favorieten op voorhand zitten dus al hier nou in de top van deze uitslag. Dan zo'n Michiel Kalsbeek, 8 Gerald Tadema, 9 Jeroen de Vos met de Eelkje 2, 10 Jaap Hofstee, 11e Sikke Heerskop, valt al 12e Walter de Vries, 13e Sibo Siesling, Eknet Boert, 14e Robert de Jong, 15e Jilles Banstra en 16e Klaas Cuperus. Hij Averij en moest de wedstrijd verlitten. Dan het algemeen klassement. Mijn oortrek van de minste wedstrijd. Dat doen we omdat Tony Brundel hier zit. Dus op 1 Tony Brundel. Maar 3,9 punten op 2 vrouwtje Oorzinga Meijer met 4 punten. Dan op 3e plek Marijn Olsthoorn. 4 punten. Het zit al hier heel dicht bij elkaar zelfs na je 3 wedstrijden. Dan 4e plek Lucas Bauma, Sibo Siesling, Gerald Tadema, Arend Wisse de Boer, Klaas Cuperus, Jilles Banstra, Jelle Talsma dan, Michiel Kalsbeek, Jaap Hofstee en pik je eigen favoriet Druut, onderaan Robert de Jong. Halleer Van Hetten, welkom. Ton Van Hetten. Dankjewel. Toch de juiste teleurstellend, tof de plak. Ja, drama. Dit nemen we revanche. Dat hebben we echt, gisteren was het echt een waardeloze dag. Zo slecht gestart. Ja, we hebben nog wel een beetje op kunnen halen, maar ja, dat is je aftrek, hoop ik. Ja, dat hoop ik ook voor jou. Ja. Maar wat gaat er dan in vergelijking met deze wedstrijd? Nou, Dat is toch volle beter. We werden een beetje, ja, we hadden wel een plan, maar dat mislukte volledig. En vandaag hebben we echt gezegd, jongens, we gaan nu dit doen. En echt ook uitvoeren. En als het ook verkeerd uitpakt, dan hebben we pech, maar we gaan het wel doen. Maar je juist naar de teleurstellende tolde plak even bij elkaar zitten, ja, even goed evalueren en dan het streetplan van Joert even bepraten. Ja, zeker. We hebben met z'n allen dat goed besproken met de bemanning. Dus, en ook doen. En ook als het verkeerd uitpakt. Maar wat is het streetplan dan? Nou, we zouden dus, omdat het bij de bovenste boei, werd het hartstikke druk. Je kon dan, als je met inzeilen zien, nou, dat het eigenlijk daar de slag zat. Dus dat is heel gunstig. Nou, en ja goed, dan moet je daar niet zitten, want er wordt een gedrang. Dus we zeggen, we gaan gewoon van onderuit komen en dan zoeken we een gaatje en dan klappen we eronder. En dan zien we wel, want het schip loopt wel hoog. We lopen hoog aan de wind met het schip, dus we kunnen wel wat schepen eruit knijpen. Dus, en dat pakt er goed uit. Ja, het mooiste duel wie eigenlijk bij vrouwtje Oorzinga Meijer, hè? Ja. Dat was echt een prachtig duel. Ja, die had ook de slag om bij Wout Sent. En dat kon je zien dat die beter was als naar de Geul. En die hebben we de tweede keer dus ook gedaan. Maar toen gingen ze achter ons aan. Ik zei, nou, dan kun je verdedigen. Ja. En het is toch even het moment om, als je nou ook de beelden van dat duel, van, is toch wel een beetje dit mat wel slagje? We kunnen wel achter we konden daar ook weer wat hoger zeilen. Dus ja, dan konden we wat achterhouden. En als zij dan ertussen komt, ja, dan heb zij de recht van de weg. En dan worden we de tweede. Tenminste, dan moet het dan maar achteraf blijken dat je tweede wordt. Maar dan heeft ze ons in de tang. Ja. Maar dat slaat er goed. Ja, nou ja, dat wordt altijd een goed gevoel, Jan. Ja, zeker. Super. Jitske, eigenlijk voor het eerst nou in deze derde wedstrijd, dat de favorieten op Varon, we zijn niet, kijk al, de gevestigde orde, dat die nou echt van voren zit. Hij pakt ze erbij. Nou, Ton zit er dus bij, vrouwtje Oorzinga, Marijn Olsthoorn, we dekken al neer bij de grote favorieten. Jelle Talsma zit er nou bij, maar daar ook goed van. Het is nou echt voor het eerst dat ze echt van voren zitten. Ja, het begint nou wat in mijn kort te komen. En dat de Tony Brundel en Jelle Ek trouwens, die wil ik helemaal aan het bij. En dat Joert ik weer via de light dacht. Nou ja, Lucas is er ook nog net zo lang bij. Dus die zit ik mooi naar voren scout. Ik denk dat het net meer hoe de gevestigde orde en de naaie ploeghak is. Het is gewoon wel om elkaar weg. Ja. De mix. Maar toch, hè, ik kan me vaststellen van de regerend kampioen, daar verwacht je wel al meer van. Ja, maar dat is juist al zo. En hij heeft net een soort oefend. Want hij heeft gewoon heel druk om het werk. En er binnen wel prioriteiten. Dus ja, dan kist mijn oorwedstrijd, kist dan al wel zeggen van ja, dat hebben we het een tijd en dat doen we net. Maar dat is maar die IFK's, is dat oors. Dus die moest wel zielen. Ja. Dus ja, het kwam voor u van hier eigenlijk wel heel min uit. Maar ja, dat is dan niet een keer zo. En dan maar staat hij best met was een week. Ja, en ik kan niet vaststellen, maar daar heeft alles volgen natuurlijk op het volskip. Ja. Een vierde plak. Dan is voor het eerst echt een beetje dat gevoel van het beetje de zenuwen, hè? Ja, ik hield voor het eerst weer daar zit ik me redelijk op de friend die valwoord, ja. En maar meer. Maar ja, ze hier natuurlijk een hele minne start.
En dan op een gegeven moment dan maakt ze een paar hele beste slagen. En dan is het al iets van yes, ze binnen weer bij. En voor hunzelf is dat natuurlijk ook prachtig. Ja, absoluut. Nou ja, Tom, daar is dus woen. Op de tweede plak vrouwtje Oorzinga Meijer. We hebben het al even gehoord hoe dat duel tussen hem. We zullen even jaren hoe het vrouwtje Meijer dat je nog shot. Ja, een geweldige middag. Supermooie wien hier. Wie echt fantastisch. En we wisten waar we zaten wonen en mooi gang. Dat was allemaal prima. Nou ja, we hebben een keer proberen over de boeien te nemen. Nou, 1 keer proberen, dat is het net. Hoor ik ook waarom. Nou prima, zo hebben we die. Ja, het was een enerverende wedstrijd wel allemaal, vond ik. Er waren een hoop wisselingen. Nou ja, Jim ziet op een gegeven moment hield hij gewoon in die top. En toch wel hield hij die strijd om het tweede te redden plaak. Ja, zeker. Dat mij toch een beetje zijn om nog meer naar voren te komen. En we willen wel echt onze eigen wedstrijd zielen. En net anticiperen op morgen het liefst. Dat leven we net. Ja, Jitske, wat verwachten ze toch nog van haar? Nou ja, die is nog net uitgezield, ja, dit kampioenschap. Nee. Maar ze binnen er meer. Die, waarvan ik denk, die binnen aan het uitgezield. En dat denk ik van Tony. En ik verwacht van Arend wist ik nog wel dat hij waar de week de gangen wel weer zien. Hij hier 3 uur trouwens ook, ja. En net een hele mooie start weer. En inderdaad een heel prachtige griem bij de start. En moest een soort skippen waarom. En ja, dan had die 2 skippen vooral, of 3, Jelle, Lucas en Arend Wisse, die ontiegelijk het zield. Want die ben uiteindelijk wel 4, 5 en 6 worden. Dus dit kampioenschap is nog lang net beslist. Nee, even een oud kampioen eruit pikken. Sikke Heerskop, wat is er maar helemaal nog aan? 12e, 9e, 11e. Die kunnen we oorskregen voor het kampioenschap. Weet ik niet, misschien... ja, toch? Ja, misschien, maar weet ze dat heel goed, hè? Dus misschien... een lietse pleister op een rond. Ja, misschien wil je het al aandacht hebben heen. Dat weet je net. Ben misschien al op het wetter. Ja. En wat is er aan de hand? Wist dat Ton? Ja, misschien mist hij zijn tacticus, hè? Bernd Kramer. Denk ik wel, ja. Ja, die is kost, hè? Een van de mensen die het net weten, die het de wedstrijdleider en klaar voor haar seizoen. Nou ja, dan kun je een scorsing te midden zijn, toch? Ik bedoel, dat is net zo moeilijk. Dan lig je er even uit, hè? Ja, maar hij kent het dus eigenlijk net al in. Nou, dat zeg ik niet. Zeker, die kan best zeilen, hoor. Daar gaat het niet om. Maar ja, goed, een ruggensteuntje is wel lekker, hoor. Het zei gewoon dat bij het Kramer wel heel goed is. Dat heeft het wel heel erg zin net op lang waren en nou... Ja, wat ik wel vreemd vind eigenlijk dat hij dan wel scores is voor de IFK's, maar net voor de SK's. Maar daar heb je direct adviseur. Ja, maar die zit niet bij het bond, hè, het watersportverbond. Nee, oké, dat is dan de reden dat hij daar wel gewoon als adviseur mooi bij Langwaard. Inderdaad, zo is de regel. En nou, de winnaar van Juster, Makker, moest er Joert ook uit, mijn averij. Even Jerre, wat zei er van Vroen? Ja, dat was erg spittig. Hij zo'n die tonronde en toen knalde hij bij ons op de kont. En hij had alle ruimte gewoon om eromheen te gaan en toen zitten we klem. En kon een kant op en we moesten de spreaden nog ronden. Ja, dat was 4 of 5 plakjes of zo in 1 keer. En dan komt er net meer bij. Dat was een bala-stekker. Ja, Rodai? Ja, dit is echt kloten dit. Dit is echt net leuk, nee. Ja, dit wie dus Jilles Banstra en Klaas Cuperus, die knalden op Banstra. Hey jongens, waar zielt nou eigenlijk, want het is alle dagen weer helemaal los. Jim zit er nou helemaal weer van voor. Nou trouwens, Jim zit er nog redelijk constant, hè, als je die mensen de wedstrijd er al ook mooi. Maar waar is nou eigenlijk het meest constant? Hoe heet de KL, hè? Olshoorn, Marijn Olshoorn. Ja, zeker. Maar goed, het is zo hartstikke mooi dat die top zo groot geworden is in die IFK's, in die A-klasse. Dus kunnen wel 10 mensen of 10 schepen kampioen worden. Het is zo, dat zie je aan Makker nu. En dat maakt het juist zo mooi, die strijd, weet je wel. Elke dag een nieuwe winnaar. Nou, en dan, hoe meer strijd, hoe beter. Dat is veel leuker. Ja. Toch? Maar door Jester zelf ook wel bij de komst. Ja, maar dat varieert het de boel een beetje wat. Nou, dan verschuift het allemaal wat. Ja, daar kun je wel van genieten. Ik vind het wel mooi. Ik vind het wel mooi dat die top breder wordt. Stel je voor dat bij de SK's dan de laatste paar jaren Sneek en Grauw zijn dan een beetje favoriet. En die komen dit jaar gelukkig ook niet meer een keer aan de bak. Het is alleen maar leuker voor het publiek en voor het zeilen op zich. Ja. Vind ik. Het wisselt ik heel Het wisselt mooi, hè? Het wisselt ik maak heel extreem. En dan wisselen daar vierde. Sibo weer juist de vierde vuur. Ja, je wordt weer je naar laatste. Ja, tredje. Nou, juist dan maak een winnaar, je wordt verliezer. En ja, dat maakt dat die punten gewoon natuurlijk heel dichtbij elkaar komen. Waardoor die topgroep heel breed wordt. En daar nog van alles in gebeuren kan. Ja. En komt Jelle er nog wel weer bij? Ik hoop het. Ik hoop dat ze weer even de spirit weer krijgen hebben. Maar ja, wist, wij hebben natuurlijk... Wij hebben bij Fjouke kampioen geweest en Peke Twadde. Het begint te vervelen. Nee, zo net, maar
Maar het is natuurlijk... Ze kunnen boek De kist net altijd in diezelfde flow blijven. Het is ook volgens mij wel een natuurlijke zaak dat er zo nou en dan echt weer oren mensen komen en die kunnen echt goed zielen. En ze dat altijd in beweging. En wat Ton ik zei, de kist ik net elke keer dezelfde winnaar hebben. Want dat is op een gegeven moment ook niet leuk meer. Maar ja, zij is dat buis natuurlijk ook in beweging. Zo hebben wij van die nou wat minder hier, wat de tarriedingen betreft. En oren hebben dat wel weer beter op streken. En ja, en volgend hier zullen het weer oors wezen. Dat is ook een beetje gewoon zoals het gaat. Ja, en dat hoort de sport ook mooi. Ja, dat hoort vind ik mooi. wel. Ja, dat is exact. Ja. Jongens, we zorgen eventjes naar de orenklassen, want we krijgen vaak die heden van waarom alleen nog maar omtikken van de Grutte A. Voor u is reden om te zien naar de zee. In de Grutte A zielt één vrouwelijke skipper, dat is vrouwtje Oorzinga-Meijer. Maar er zijn meer vrouwelijke skippers. Zoals in de C-klasse, er zijn er zelfs 2. En wij gaan naar Johanne Prins, bij het scootje De Lege Woorden. Johanne, een vrouwelijke skipper en een heel soort vrouw eigenlijk aan boord bij hem, hè? Ja, Hoe is dat zo? ja, weet ik net. Misschien loop ik dat aan, maar we hebben wel een verhaal hier. Dus ik vind het leuk dat het een beetje mixed is. Ben er meer scootjes met een heel soort vrouwen aan boord? Oh, dat weet ik ook niet, dat let ik net zo op. Nee? Maar we hebben hier aan boord hebben we eigenlijk altijd wel een soort verhaal, ja. Ja, ja? Want hoeveel zitten er dan op? Nou, we hebben maar 4 zeker. Ja, maar 4 verhalen. En is het dan eigenlijk oors om man oor te sturen of vrouwen? Ja, het is wel wat verschillend te doen. Man is wel wat makkelijker. Man, ben je makkelijker. Ja, de vrouwen die meer personen wat. Maar... Nou, ik denk dat de mooie meer miep op dit scootje, ja? Toch wel? Ja, Ja, en wat zeggen ze dan alweer? Waar miepen ze oor? miepenzoer. Ja, Dat ze wie het worden. onder andere. Vertel ik eens. moet ook geen ruzie krijgen met mijn mannen. Ik dat ook geen op tv. Nou, weet je, dan knippen we dat er wel uit. Ja, is best. Ja, maar wat is nou het grootste verschil dan? Ze miepen. Vrouwen miepen. Nou, nee, ja, ik weet het niet. Die weer wat zinniger. Ja? Dit wat sassen. Ik weet het niet. Wat is ja, ik moet nog wel volk. Die Hoyt is ook aan boord. Ja. Nou ja, die wie vorig jaar skipper. En dan ben ik skipper. Ja, maar dan is er iets van, ik wil het nog wel een keer oernemen. Nou, hij hier meer van, ik stap je er mooi. Nou ja, en toen moest er nooit. En hoe vind je dat dan als Hoyt? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Dat je dochter dus nou steeds maar, ja, het is toch de baas van het schip. Ja, nou, hartstikke leuk. Maar is het nou ook spannend, die eerste hier als skipper? Nou, vooral de eerste wedstrijd die ik zie hier, dan zie ik de trail hier achter het roer. Echt wie? Dat vond ik wel spannend. Maar het begint nou wat te wennen en wist wat beter wat een skip kan. En krijgt dat nu bemanning gewoon. De eerste 2 dagen, hè, de eerste, tweede en nou achtste. Ik hoop dat we een beetje door de kant op gooien kunnen. Maar je hebt nog heel tijd redelijk heeg in het klassement. Denk ik wel, ik heb net eens jongen. Maar het gaat knap in elk Het geval. gaat hartstikke mooi. Oké, en Johanne, wat is dit alweer? Nou, dit zijn mooie blokjes waar je elke naar je mest hebben. Ja, waar wil dat nou net? Ja, waar wil dat nou net? Maar deze ouder die stiert al 4 of 20 denk ik op het scootje 2024. Dus die Ja. net wat slaap te hebben. Dat, ja. En Maar dus? Nou ja, het is hartstikke duur. Dat is een €20.000. Nou ja, en 20.000 centimeter. Dus we staan dat we nou per centimeter met die meeste sponsoren dan krijg je een mooi blokje, een mooie onderzetter. En voor €10 dan krijg je dat niet in. En dan is het 1 centimeter van dus naar je meeste sponsoren. Zorgen zo. Dus wij zieken een heel soort Dus, mini sponsors. ja, dus even een oproep, meesken. Sponsor je! En ik Joert hebben we weer een quizvraag en die wordt stelt terug. Johanne. Welke vrouwelijke skipper is op dit scootje de lege waarden wil er eens kampioen worden? Ja, dat is de vraag. Net verklappen dat het Jannie Riemersma is. Het is miljoen antwoord naar simmer@omroepfriesland.nl. En ja, je leest ze ook, hè. Ik bedoel, je kan gewoon sponsor worden. €10, je leidt gewoon voor €50 op tafel, jongens. Ja, hè. Hoe is het mogelijk? De winnaar trouwens van Juster is Paul Rienstra. Hij komt van Balk. En hij is de dooiwinnaar. En hij maakt het dus kans om op de finale dooi, tak hem snuren. Maar uw verslagjouwer Ilke Lok in het boordje en dan midden in het wedstrijdveld. Om dan te zien hoe het gaat op die finale dooi. Hilda, vraag je, waarom zit je eigenlijk net onboord? Doe je het mooi bij Jelle tijdens de wedstrijden? Ja, dat is again. Wij zullen over het jongen de Ier. En toen wij begonnen, wie ons jongste een Ier als 5. En ja, dan heeft hij iets bij aan boord met zwemfeestjes en op het water en hoe die boorden klimmen. En ik denk Want ook is wel zielen. ja, ik ben vroeger wel bemanning op een zeilrust. Dus in principe red ik me er wel maar. Maar ja, als dat gaan, dan heeft dan ook een gezin en dan moet ik oppast worden. En, Maar hier misschien wel beter in het hier. dat denk ik net. Ze hebben alle jaren al heel goed zield zonder mij. Dus ik denk dat dat wat afvoelt. Nee. Oké. Hey, daar is dit boekskneur. Ja? Wien van Verhoring. En
Ja, Jitske, woest heel graag om tafel bij hè? Want waarom moest ze graag dat heel hier om tafel zien? Nou ja, het is natuurlijk hartstikke leuk dat er eindelijk een scootje-roman is. En het is ook mooi dat mensen dat ik even weten. Het is een heel mooi verhaal. Ik heb een perkeloed op zitten lightsen. En het is heel herkenbaar voor als het in die float zit. Ik weet net hoe dat dan is voor mensen die dat nog nooit meemaken hebben. Varen van A naar B en prachtige jongensjacht en we hebben ze pas hier. En het is hier toch schitterend. Dat maakt je meestal tijdens de wedstrijd net mee. Nee. Dat komt in massa komt dat die wedstrijd in en dan gaat dat weer naar huis. Maar je zit gewoon een heel mooi verhaal in over wat wij alleen nog meer uitspoken zo die hele dagen. Ja. En wat werk het is om alles over te varen en te organiseren en te regelen. En ja, maar dat is kippersvrouw. Waarom heeft meerdere boeken geschreven? Waarom heeft het zo lang worden voordat er een scootieroman kwam? Ja, ik hier het verhaal net. Ik hier wel altijd dacht, het is een hele mooie... Het zou heel mooi zijn als er een boek schreeuwt, maar er moet wel een verhaal in hebben, zeg maar. Verhaallijn. En die hier ik net. Ik hier die mensen net. Ik hier dat net voor de geest. En vliegen hier in een wal. Toen ik dat in één keer onder het ziel. Dat ontsteert. Ja, dat ontsteert. Ja, en dan gaat dat zijn leven leiden. En toen ik thuis kwam toen ben ik begonnen te schreeuwen. Want even in het kwart, de haatpersoon, die zit in een testament, die kan een erfenis krijgen. Ja. Maar dan moeten ze dus een casco scootje, maar ze helemaal opknappen. En dan moeten ze mooi van in de IFKS, in de Lietse A. En dan moeten ze een keer bij de beste trein komen. En als dat slaagt, dan krijgen ze een heel soort yield. Ja. Dan krijgen ze een heel soort yield. En er komen natuurlijk Olie's personages in voor. Het was een stukje van lezen. Want dat gaat net zozeer over die haatpersoon. Maar dat gaat over het scootjesjournaal eigenlijk. Ja. Van Omroep Friesland. Ja, deze meisje die zit in een Lietse A. En die familie die leidt dus zo goed als uit elkaar. En de traditielerij komt natuurlijk bij mij elkaar. Ze zijn een week met elkaar paard. En deze vrouwen, dat binnen de mem van de haatpersoon, zei ze, maar Connie en Bonnie, dat binnen echte liefdes. Hebben nog nooit op een scootje zield en die maaien te zielen. En die balen ze stekker dat zij dat alleen maar de grote A aandacht krijgt dus in het scootjesjournaal. Dus die gaan dan naar de omroep en die zullen dat wel eens even vertellen. En daar zit Klaas Jonsmerk. Nou, lees even voor. Nou, dan komen ze dus de Onnies, want ze neem ik ze, Connie en Bonnie. De Onnies zitten om weerzien van Klaas Jansma om de tafel. Wij zijn het niet eens met het feit dat je hem alleen maar aandacht geven aan de grote A, zei Bonnie en Klaas. Nee, valt Connie haar bij. Onze jongens werken er lieke hard voor en wij zitten ook op kampioenskoers, maar niet een hassers die dat weet. Die jongens hebben toch ook familie thuis die graag weten willen hoe het gaat? Klaas laat het smout. Vrouwje, als we nou beginnen om je hem dan eerst eens vat te stellen, is dat een idee, Arjen? Hoe zo voorstellen? Wat gaat tijd nou aan wie wij binnen? En het gaat ook niet om ons. Connie dochter Jerms oerenkoor. De skippers die te zitten van een grote aas jongen mijn soort vernoegen naar de vrouwje. Je zit alleen in een uitsturing, zat Arjen de Boer. Ga weg, Rob Bonnie. Daar geloof ik niks van. Nou, we hebben van leerd, hè? Prachtig stukje. We hebben van leerd, maar we hebben nou dus echt omteken van de orenklassen. Hey, nou, Ilke Lok had het ook lezen. En die reed de eerkens, jongen. Er komt ook een soort sectie voor. Ja. Een soort 50-20 grijze in de stuurhut. Mijn boeken staan ik onder het kapje van erotiek in de bibliotheek. Maar ja, ik begreep het ook net. Maar voor Friese begrip misschien het nog allemaal te gaan. Maar... Dit leidt bij de erotiek, ja? Nou, een van mijn boeken, zo weet ik ervan. Ja, daar staat dat tekentje erbij. Ja, er gebeurt wel eens wat. Maar ja, het is correct het echte leven. Ach ja. Dat... En scootjeszielers ben al zo'n mensen. Dus ja. Rock'n'roll. Wat doe je? Ik heb het boek voortjoen aan een oud omke van mij. Dat is de skwanheid van Ilke Lok, Omke Berend. En die is 94 jaar. En die is ook een boek begonnen. En ik dacht van, ik weet niet zeker. Want ik heb het zelf niet lezen. Maar ik heb het op voortjoen. Ik weet niet dat ik kan. Maar toen vroeg kwam ik aan en Ilke juist het zien. Ik zei van, nou, van Omke Berend het boek. Is dat van, nou... Hij zei van, ze doch het Sint-Wurg wel vaker dan wij vroeger. Ja, want het gedeelte is wel autobiografisch natuurlijk, van het boek. Ja. Wat vond jij er eigenlijk van? Ja, als je mensen wel altijd weten welke gedeelten dan autobiografisch binnen. Ja, daar let ik maar natuurlijk net op. Pagina zo'n 20 jit hoe jellen. Ja, daar let ik maar net op. 30 is het. Maar je het bij die extra mal, Tom, net op het scootje? Ik weet het niet.
Dat moet je niet maar aan vragen. Dat moet je niet maar aan vragen. Keurige man, Tom Brundel. Hey, maar van, is er een soort reacties gekregen? Ik nou, tijdens de Sienerij natuurlijk. Ja, ik krijg protte reacties. Ja, mensen vinden het hartstikke mooi. En ja, sommigen zeggen we zijn gewoon onwennig van het boek. Maar ja, er zitten hele leuke personages in. En dat maakt het zo'n boek gewoon wel heel levend. En ik heb ook al jet van mensen die helemaal niks met de zielerij hebben. Ja, die vinden dat ze op deze manier toch heel mooi zien kennen hoe dat gaat. En op een manier die ze echt begrijpen steeds. Maar dus voor hele protte mensen is dat best heel leuk. Ja. En er komt een vervolg, hè? Nou, daar is best een vraag naar. Ja, speciaal voor Jitske een vervolg. Speciaal voor Jitske is er ook misschien een vervolg. Ja, maar ik ging het helemaal net in de holle. Want ik weer echt op een heel hoop verhaal in de holle. Maar toen ziet de klas, toen op een gegeven moment, ja, ik zei zo dat het met eerst in mijn holle gebeuren. En als dat gebeurt, dan ging ik daar wel maar verder. En er is nog toch wel wat gaan dat ik denk, het rek alleen maar uit jou van nou, hoe is dit en dit en dat vinden. Want het moet natuurlijk wel ergens op slaan. En ik denk dat de kans heel groot is. Oké, nou wellicht een vervolg. Ton, kiest het succes van Joerdek een vervolg, Jan? Nou, daar gaan we wel voor. Ik bedoel, we proberen gewoon alles uit de kast te halen om zo goed mogelijk eindklassering te realiseren. Ja. En daar doe je het voor. Kijk, we willen graag nog een keer kampioen worden als het ooit lukt. Dat zou fantastisch wezen, maar dat is allemaal zo, dat wordt alleen maar moeilijker. Ja, maar dat is dan weer een Skofkelien, hè? Dat is voor het laatste kampioen. Ja, 2000, nou, we zijn vijf keer kampioen geweest. Nou, oké, maar de laatste keer wie? 2012. 2012, toen is het nog Raboom. Oké. Nou, voor mij was het al eerder. Ja. Oh ja. Nee, we willen graag nog een keer kampioen worden, want dat is natuurlijk fantastisch. Dan hebben we ook een record. Ja. En is dan die Oosthoorn, Marijn Oosthoorn, ja, die Amsterdammer, is dat dan de grote concurrent? Nou, die staat heel constant. Dus en die jongens zijn de running up. En, ja, dat zijn allemaal wedstrijdzeilers ook, het schijnt. Die komen van de Kagerplassen en instructeurs. Alle zeilinstructeurs? Ja, nou en die doen het fantastisch. Dus daar kunnen we wel om denken. Ja, en het is ook nou vooral nou, hè, omdat elke niet gewoon zo goed is. De start is nog weer belangrijker dan ooit. Ja, maar dat is altijd wel zo geweest hoor. Maar kijk, als je niet op het juiste plekje zit, dan moet je in gaan halen. En dan kom je in vuile wind en noem maar op. En dan moet je weer draaien voor een ander. Nou, dan kom je niet, dan moet je worstelen om naar boven te komen, naar voren. Maar het is ook gebleken dat dat dus kan, hè? Dat ja, het kan dan heel consequent bij die bovenste tonnen futbleuren is. Omdat er wist dat gedrang was, dat water, want we moesten trein op naar starten. Maar dan, dat moest ik als gegeven accepteren kennen als skipper om daar dan net te wezen. En toen zei ze, nou kan je over dat stukje first, want die tonnen leidt op voordeel. En ik zit eronder op snelheid en pak dan de ene beste positie. En dat is natuurlijk best wel een knop omzetten. Ja, dat die Joert in net wel prachtig ziel waren, hè? Eerlijk is eerlijk. Wie een heerlijke wien. En dat zeggen toch eigenlijk net naar uit van de morgen doet we wekken waren. Nee, regen. Hè? Vreselijk. Maar morgen, daar zitten we dus in Sleert. Laten we even het wapenjocht erbij pakken, jongens. Want Wien krijgt 2 uit het noorden. Dat hoort net echt oer. Maar ik heb wel jet van in de rin van de midden. Helpt de Wien wel wat on. Tenminste, naar je wellicht draaien, misschien wel fjouwer. Prima. Dat zou mooi wezen, toch? Want Wien krijgt 2, daar zitten we net op te wachten. Nee, die blabberarij, dat is helemaal niks. Sneur wie niks. Dat soort dingen mag ik wel weer ophoren. Je moet lekker kunnen zeilen. Dat denk ik van, dat gaat toch helemaal nergens hoor. Nee, dat vond ik jammer, maar ja. Dat hebben we gewoon, dat krijgen we net weer. Dat krijgen we gewoon net weer. Mensen, hey, Tiege dank voor je komst naar het Scootjesjournaal. Mag ik nog wat zeggen? Natuurlijk. Ik met Jesse absoluut de groeten aan en een hele dikke tuut. En we vargt hier vergeten. Jesse. Jesse. We weten, ik heb een flauw idee waar Jesse is. Maar goed, waar weten we dat nog eens? Daar zitten we bij Sleert. Ontaan. Dag.